Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar iets heel anders. Gisteren is onze collega Elmerik Tielman op een boot gestapt, een hele mooie zeilboot, en heeft 12 uur lang is hij op zoek gegaan, samen met heel veel deskundigen, naar walvissen. Dat heeft allemaal te maken met de Caribbean Cetacean Society. Dat is de Caribische organisatie voor walvisachtigen. En Stacey McDonald had ons uitgenodigd. En Elmerik is meegegaan en heeft op de boot ook daadwerkelijk een interview gedaan met Stacey McDonald van deze organisatie. Met de vraag, wat hebben ze de afgelopen weken gedaan? Weken waarbij ze bijna dagelijks op zoek zijn gegaan naar walvissen in de buurt van Curaçao. Voor de ABC-eilanden. We zijn inderdaad begonnen in Santa Cruz vandaag en nu aangekomen in Spaanse water. En deze laatste dag was, in totaal heeft de expeditie 18 dagen geduurd. We hebben 6 dagen per eiland de wateren gemonitord. En vandaag was een bijzondere dag, omdat we een hele bijzondere soort hebben gezien in de wateren van Curaçao. Het onderzoek dat we doen richt zich op het onderzoeken van dolfijnen en walvissen in het Caribisch gebied. En wat we vandaag zijn tegengekomen, dat heet de striped dolphin. En de striped dolphin is nog bijna unieker dan de orca. De orca kennen veel mensen. En die vinden we wel heel bijzonder als we hem tegenkomen. Niet veel mensen weten ook dat de orca's in het Caribisch gebied voorkomen. Mensen denken van ja, die gaan meer naar de koudere gebieden, maar we hebben ze ook hier. Maar deze striped dolphin hebben wij tot nu toe maar 2 keer gezien gedurende de 4 jaar dat we dit onderzoek doen in het hele Caribisch gebied. Okay. En hoe lang was die reis met de expeditie? Nou, dit was best een lange reis. De boot is eind augustus vertrokken uit Martinique, eerst naar Aruba. En we eindigen dus nu bijna eind september in Curaçao. Dus in totaal kan je wel zeggen dat de hele trip 30 dagen heeft geduurd. En we zullen zulke expeditie zo meer krijgen voor de komende tijd? Ja, dat hopen we wel. Dit is de 2e keer dat we de expeditie hier doen. Vorig jaar was de eerste keer dat we de wateren van de ABC-eilanden hebben onderzocht. En we hopen dit vaker te kunnen doen in de toekomst. Zeker voor de komende 5 tot 10 jaar. Want hoe vaker we het doen en hoe meer data we kunnen verzamelen, hoe beter we weten hoe goed het gaat met de dolfijnen en walvissen en de wateren. Waar we rekening mee moeten houden, welke maatregelen we eventueel moeten nemen om ze beter te beschermen. Dus er is meer informatie en meer data voor nodig. Dus we hopen zeker dat we dit vaker kunnen doen. Het kost natuurlijk veel geld, dus we hopen dat de fondsen daarvoor ook binnenkomen. Maar het plan is wel dat we dit langdurig kunnen blijven. Succes. Dankjewel.